Vastelaovendj was begonnen, bij lekker flink op stap. De kastelein die lachte en trok flink aan de tap. Hij deed een rundje, de prins sprong op en krap. Hij zong door alles met, maar weer zocht de uitstongen te kijken wie schuppen zeven. Maar hoe is Adje toch gebleven? Adje! Ja, hoe is Adje toch gebleven? Hoe is Adje nu toch heen? Wij hebben het nu weer besteld, maar Adje is nu in. Ja, hoe is Adje toch gebleven? Hoe is Adje nu toch heen? Wij hebben het nu weer besteld, en Adje is nu in. De zomer in het lunch, de stief verloor haar les. En Adje die moest eten, maar kreeg toen dikke stress. De bus was al gelaaien, publiek dat stond er zat. De eerste vijf al raak, maar wij weer zochten afstongen te kijken wie schuppen zeven. Maar hoe is Adje toch gebleven? Adje! Ja, hoe is Adje toch gebleven? Hoe is Adje nu toch heen? Wij hebben het nu weer besteld, maar Adje is nu in. Ja, hoe is Adje toch gebleven? Hoe is Adje nu toch heen? Wij hebben het nu weer besteld, en Adje is nu in. Hoe is Adje toch gebleven? Ad, hoe is ze nu? Tot ze komen zeggen, de wc-deur die is toe. De unje moet geslopen, de slot die was nog goed. Ad, ik kost weer door, ik kost weer overvloed. Ja, hoe was Adje toch gebleven? Hoe was Adje